Vandaag maken we een uitstapje over de grens naar de gemeente Voeren. We zien allereerst Teuven. En de Plank op de grens van de beide Limburgen. Want de Voorstreek hoort bij de Belgische provincie Limburg. Pas vanaf 1963 trouwens, daarvoor was het onderdeel van de provincie Luik. Vanaf 1963 woedde hier lange tijd de taalstrijd, omdat Franstaligen terug wilden naar Luik. De Monsen goederenspoorlijn tussen Antwerpen en Aken verdwijnt hier bij Veurs in een tunnel. In het volgende dal ligt Sint-Pietersvoeren met het prachtige kasteel de Commanderie. Lange tijd tot aan de Franse Revolutie was het een commanderij van de Duitse orde. Pal naast het kasteel een forellenkwekerij, waar je de vis ook meteen kunt proeven op het terras aan de vijver. Populair bij veel Limburgers. Naar het westen vliegend zien we Sint-Martensvoeren. De Monse spoorlijn passeert het dal hier over een bogenbrug. Het riviertje de Voer volgend richting Maasdal zien we Schoppem. De groene bult in de verte is Den Observant, de steenberg van de Ensi-groeve bij Maastricht. We naderen Schravenvoeren. Hier is het gemeentehuis gevestigd. Tot het jaar 2000 regeerde hier de Franstalige partij Retour à Liège. Maar, mede dankzij de vele Nederlandse Limburgers die hier kwamen wonen, werd Voerbelangen de grootste. En sinds 2001 is er een Nederlandstalige burgemeester. Een kwart eeuw geleden vond je in de Voerstreek nog het Limburg van vroeger, alsof de tijd er had stilgestaan. Een toevluchtsoord voor Nederlands-Limburgse wandelaars en fietsers die het drukke heuvelland wilden ontvluchten. Tegenwoordig ook zeer geliefd bij Vlamingen. En het is er een stuk drukker. Maar het blijft een prachtig stukje Limburg. Zeker van boven.